Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een zeer ernstig bericht over een verkeersdode op Curaçao. Vannacht, iets na 1 uur, is een auto met heel veel snelheid tegen een verkeerslicht op de Schottegatweg Oost gereden. Daar zaten 4 mensen in de auto, 1 persoon is overleden, 3 moesten met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht. Het gebeurde ter hoogte van de kruising van Pizza Hut en Tui. Het is onduidelijk waarom de auto tegen de verkeerspaal is gereden, maar de brandweer moest ter plaatse komen om assistentie te verlenen bij het openknippen van het voertuig om het slachtoffer te bevrijden. De politie sloot het hele gebied af om onderzoek te kunnen uitvoeren. Economische groei van 5,4% in 2024, dat is de voorspelling van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. De groei van het bruto binnenlands product van Curaçao versnelde van 4,2% in 2023 naar 5,4% dit jaar. Dat is een aanmerkelijke groei en de Centrale Bank heeft ook aangegeven dat de groei in Sint Maarten juist weer is vertraagd. Van 3,8% in 2023 naar 3,1% dit jaar. Volgens de Centrale Bank waren de horeca- en bouwsectoren op Curaçao de belangrijkste groeimotoren binnen de monetaire economie. Bij Sint Maarten is het opvallend te melden dat de elektriciteitsstoringen een negatief effect hadden op de productiviteit en de algehele economische groei. Akkoord voor verlaging leeftijd minimumloon. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao en de overkoepelende vakbondsorganisaties zijn akkoord met het voorstel van de MAN om het minimumloon 100% te betalen vanaf je 18e. Dat gebeurt nu pas op de 21ste. Op de 19e, 20e, 18-jarige leeftijd krijgen mensen maar een deel van het volledige minimumloon. Maar de man wil dat dat vanaf de 18e is, omdat er veel mensen ook moeten werken om hun gezin te onderhouden. En daarom wordt dat per 1 januari 2025 van kracht gehouden. Tegelijkertijd hebben de VWC en de overkoepelende vakbondsorganisaties tijdens een technische vergadering in het parlement onder meer aandacht gevraagd voor drop-outs, voor onderwijs, voor artificiële intelligentie, AI in het onderwijs. En ze willen een Nationale Raad voor Arbeid en Salarissen om zaken met dat onderwerp beter te kunnen coördineren. Ultimatum voor specialisten. De situatie tussen de directie van het CMC en de specialisten is niet beter geworden in de afgelopen tijd. De directie heeft een brief geschreven waarin ze aangeven dat ze niet willen dat de medisch specialisten overgaan tot acties zoals het niet uitvoeren van niet levensbedreigende operaties en het invoeren van een zondagsdienst. En ze wilden gisteren tot 5 uur 's middags van de specialisten voor 5 uur 's middags horen dat ze dat ook daadwerkelijk niet gaan doen. Anders moet het ziekenhuis maatregelen nemen ter waarborging van de continuïteit van de zorg. Het gaat via brieven en die brieven die gaan ook weer naar de pers toe, maar de specialisten en de directie zijn in overleg omdat de directie niet wil dat de specialisten overgaan tot al te drastische actiemaatregelen. Inaugurele vlucht vanuit Medellín. Dat werd gisteren hier op Curaçao gevierd, dat Wingo nu tussen Medellín en Curaçao gaat vliegen. 2 keer per week op woensdag en zaterdag. Wingo vliegt al tussen Bogota en Curaçao. En daarmee ontstaat de mogelijkheid dat er meer toeristen uit Colombia hier komen. Want het aantal toeristen groeit, maar ook dat mensen uit Curaçao makkelijker naar Colombia kunnen gaan. En dan uitspraak Venema op 26 februari. Dat heeft te maken met de moordzaak. Mike Venema is in september 2018 omgebracht. Er zijn 5 verdachten en in de afgelopen week en de vorige week waren er verschillende behandelingen. De rechter wilde tijd nemen om uiteindelijk een uitspraak te doen. En ook omdat het gaat om 5 verdachten, duurt dat wat langer. De zaak wordt officieel afgerond op 5 februari volgend jaar en de uitspraak zal zijn op 26 februari. Venema werd gewurgd, geslagen en uiteindelijk geïnjecteerd in zijn nek. En toen overleed hij tijdens wat tijdens de behandeling een sekspoolparty is gaan heten. En nadat hij is komen te overlijden, hebben de verdachten of een deel daarvan zijn huis leeggeroofd, spullen meegenomen. Het lichaam van Venema in zijn pick-up gedaan en hem daarna gedumpt aan de noordkant van Curaçao. De rechter doet dus op 26 februari uitspraak in deze zaak. Herdenkingsmunt voor Toon Brood. Morgen begint de zaak tegen de moordzaak
waarbij adjudant Toon Brood van de Koninklijke Marechaussee is omgekomen. Dat gebeurde eerder dit jaar. Toon Brood werd tijdens een overval in zijn huis doodgeschoten. Er zijn 4 verdachten en de zaak begint dus morgen. Maar ter herinnering aan Toon Brood, een zeer geliefde adjudant, is er een speciale herdenkingsmunt op de markt gebracht, of tenminste uitgebracht, door de Koninklijke Marechaussee. En de mensen die nauw met hem samenwerkten, die waren de eerste die deze munt in ontvangst mochten nemen. Ook de korpschef van het Korps Politie Curaçao, Raymond Ellis, kreeg een van de munten. En dat plaatste de politiekorps op de Facebookpagina. Een mooie herdenking voor deze man. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Gisteren is er een uitspraak geweest van het gemeenschappelijk hof van justitie van Aruba, Curaçao en Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba in de zaak die de afluisterzaak is gaan heten. 3 van de 4 Arubaanse journalisten zijn veroordeeld tot taakstraffen voor actieve ambtelijke omkoping. 1 journalist, de bekende journalist Nelson Speed Andrade, werd veroordeeld met een celstraf, maar de rechter achtte het niet nodig dat hem gelijk in hechtenis moest worden genomen. Het is volgens de rechter bewezen verklaard dat ze een agent hebben betaald om op die manier af te kunnen luisteren wat er binnen het korps werd gemeld, om op die manier snel bij ongelukken, moorden en dergelijke te zijn. Het Openbaar Ministerie zegt dat er geen twijfels zijn dat zowel de agent handelde tegen de restricties, tegen de regels in en ook de journalisten over de schreef zijn gegaan en hebben betaald om mee te kunnen luisteren. Zoals gezegd kregen 3 journalisten taakstraffen, maar Andrade kreeg een celstraf van 18 maanden opgelegd, waarvan 12 voorwaardelijk. Het is nog onbekend of het Openbaar Ministerie of de journalisten in hoger beroep gaan. Extra vrije dagen voor ambtenaren, dat is hier op Curaçao. De Raad van Ministers heeft besloten dat ambtenaren op 24 en 31 december vanaf 12 uur 's middags vrij zijn. Op 27 december en 2 januari wordt niet gewerkt en in totaal krijgen de ambtenaren daarmee 3 extra vrije dagen. Volgens de regering heeft de ambtenarij hoogwaardige diensten aan de gemeenschap geleverd en de regering spreekt hiervoor haar dankbaarheid uit. De regering hoopt dat alle ambtenaren op vrijdag 3 januari weer energiek aan het werk gaan om het nieuwe jaar met frisse energie te beginnen. Nog meer op Curaçao, aandacht voor duurzame energie. Gisteren hield een groep studenten van het programma Bachelor in Engineering and Sustainable Technology een conferentie genaamd Energie en Duurzame Technologie. Daarbij werd stilgestaan naar duurzame energie en er werd door verschillende mensen gesproken, zoals onder meer mevrouw Vanessa Torré. Zij gaf een presentatie over fondsen en financiering van duurzame projecten om op die manier aandacht te blijven besteden aan een heel belangrijk onderwerp. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want er is een privévliegtuig in Venezuela neergestort. Dat is
gebeurd in de plaats San Fernando in de provincie Buenos Aires. Er zijn 2 mensen omgekomen, de piloot en de co-piloot. En het gaat om een privévliegtuig die neerstortte tussen de huizen en daarna in brand vloog, zoals u ziet op de beelden. De buren of de mensen die in de omgeving woonden lieten weten dat ze explosies hoorden, een huis uitgingen en toen het brandende vliegtuigje zagen. Er wordt nu onderzocht waarom, wat de reden is van het neerstorten van het vliegtuig. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.